De 100-jarige Vetje Vijverda uit de gemeente Tietjerkstradiel had haar eigen beenpleertse. Dit badde in het 100-jarige bos aan het Wetter- en Willepark in Burgum. Nou, heel apart. Ik kan nooit dat je dan zo belangrijk bent. Maar het mooi groen creëren. Dus het zal wel goed gaan. En hij je ook een geheim om 100 jaar te worden? Jazeker. Alle dagen en naai. Iedere keer in de week sorry jaren. Mooi geheimke, hè? Ja, geweldig. Dit zijn de mooie dingen van het bestaan. En het is natuurlijk heel uniek. Een vrouw die het 100 jaar wordt, had ik haar hele leven in de gemeente wennen. En nou goed 5. Dus ik heb zelf het gat nog maar vol. Dus nee, dat is helemaal geweldig. We gaan een geboortebos, dus het ben alle uitersten. En toen zei je van nou, een 100-jarige bos, dat zou ik wel mooi wezen. Het is voor het net een bos, want er ben natuurlijk net een heel soort 100-jarigen, maar we zetten stug terug. Ja, dus je hoopt dat het echt een bos wordt aan. Absoluut, want het is een goed teken. Het wennet je goed, het wennet je zoen en meestal weer oud.